They are men of honor, and what has been done here in this community for them really gives them that immortality that will go on after we have gone on. And let me tell you, we know how grateful the Dutch people are, but I don't think the Dutch people know how grateful Canadians are for the way that you are looking after them over here. Those that didn't come back. In juli 1942 stiert een Hemden AE-248 met een bemanning van 4 in Engeland op. Maar is doel het bombarderen van Bremen. Maar die stad had ze niet bereikt. Boven de IJsselmar had een Duitse nachtjager het vliegtuig Del. Die kon natuurlijk voller vliegen dan die bommenwerpers. Dus ik wie natuurlijk voor hun een schietschijven. Als ze op een radar zeggen dat er weer een ploeg Engelse vliegtuigen omkwamen, dan gingen ze in lauw omheen en dan skeerden ze achter elkaar de lucht uit. Een Canadees, Kingsley Brown, kon op 10 uit het vliegtuig springen. De oren treien, een Canadees en 2 Engelsen straat Del. Op het plak deed nou dit zorgcentrum stiet. My father had a protective armor behind him. He could feel the shrapnel hitting the back while his crew were in back. It could have been him, but it was just not him, and he survived. Die ene zit in de snuit en die oren die zitten achter hun mitrailleurs in die koepeltjes. Nou, die konden geen kant uit, want het was maar een heel snel vliegtuig. Dus die zitten in wezen als ratten in de val. De 3 omkom man lees op het begraafplak in Koudem. Ulfert de Jong van de werkgroep Historisch Koudem vindt het belangrijk dat er nou echt een monument voor haar is. Wij willen met dit monument de dankbaarheid nog tonen dat die mensen zonder geleden hun leven hebben voor de vrijheid. En dat we niet alleen de vrijheid voor de Koudems, maar eigenlijk de vrijheid voor heel Nederland. Kingsley Brown Jr. zal in elk geval één ding neerweg vergeten. The postmaster came to the little fishing village where I lived, and he came to the door, and my mother was out, and he just said, "Your father is alive."